Van Warkum gaan we naar Ljouwert, naar de Nijlandsdiek, bij het atelier van Caro Kroon, voor Lang en Gelukkig. Het is het tweede eerpelafstuk van deze beeldende kunstenares, die het bij een regiecursus van Frats de smaak van het theater voor goed te pakken kreeg. Ik mag hier eigenlijk niet zijn, want dit is het balkon van de prins. En... oh, daar zou je de prins en Assepoester net hebben. Sst. Oh, wat een mooi, leuk, rustig plekje is het hier, hè? Ja, alsof het ervoor gemaakt is. Het is een modern sprookje, dus het gaat eigenlijk over Assepoester en Roodkapje en de wolf en allerlei sprookjes door elkaar. Maar het hoofdverhaal is Assepoester, maar dan een soort moderne versie. En ik heb het decor, omdat er heel veel scènewisselingen in het stuk zitten, ik geloof een stuk of 7, 8 uit mijn hoofd, heb ik het decor zo ontworpen dat het eigenlijk een soort grote taart is die iedere keer draait. En zeg maar bij elke scènewisseling komt er een ander decorplaatje voor. En het klapstuk van de avond, dus het grote bal, die vindt plaats in de taart. En dat zal ik even een tipje van de sluier oplichten. Maar alles loopt anders dan dat je denkt dat het gaat lopen. Verline hier die Caro Welkom in het Bos, een absurdistisch stuk van Alex van Warmerdam. Dit hier is de tekst van Don Duins. Weet je, ik zou als een dag geen prins willen zijn. Het lijkt me echt heel erg moeilijk om prins te zijn. Ja. Ik snap precies wat je bedoelt. Ja. Het is alsof je je hele leven een rol moet spelen. En dat is dus alles zelf. Ja. Afschuwelijk, hè? Ja, echt vreselijk. Ja, af en toe denk ik ook wel van waarvoor in godsnaam, weet je wel. Maar dan, kijk, het is wel zo, ik heb heel veel hulp. Ik heb wel ontzettend veel stagiaires van Friesland College, heel veel. En ik ben gewoon gewend om met een heel klein budget te werken. En daar word je gewoon wel creatief van. Ik bedoel, dat vind ik eigenlijk ook alleen maar leuk. Zo kom je ook op karton, weet je wel. Ik bedoel, ja, dat als je bakken met geld hebt, dan verzin je dat misschien geen eens. Dus, Kom, de avond is jong, we hebben wijn op. En die brengt onze hoofden op hol. Nee, prins, het gaat me echt iets te snel. En trouwens, ik moet je iets vertellen. Ik ben eigenlijk niet degene wie je denkt dat ik ben. Ach, dat geeft niks. Ik ben ook niet degene die je denkt dat ik ben. Boing, boing. En wat kost een kaartje? €15 met gratis consumptie. En dan hebben we rosé, ranja en roze koeken. Nou, dat wordt gezellig. Wacht! Nou even. Oh, was ze echt? Of slechts een projectie van mijn prinselijke fantasie?